Het is deze week de Week van Respect. Ook bij basisscholen Meulenbeek en Oostrum werd dit thema behandeld. Leo Heldens kwam naar groep 7 en 8 voor een speciale gastles over dit onderwerp. De Week van Respect is eigenlijk een landelijk project waar het thema respect centraal staat en het persoonlijke verhaal. Want waar het om gaat is dat bestuurders, jongerenwerkers en dergelijke, die gaan allemaal de klas in en proberen in een uur, 1,5 uur met jongeren eens op pad te gaan om het woord respect eens te onderzoeken. En ik ga straks een persoonlijk verhaal vertellen hoe ik toch geraakt ben en wat dat betekent. Maar het is ook mooi om met de klas, je hebt het net gezien, hè, om met de klas op stap te gaan en stapsgewijs te ontdekken van het woord respect. Waar zit het in mijn lijf? Wat doet dat? Is dat van mezelf of is dat in de interactie met een ander? Dat zijn de dingen waar het om gaat. Respect is eigenlijk dat je aardig bent voor jezelf en ook voor de anderen. En dat je lief bent en dat je ook complimentjes geeft. En dat bijvoorbeeld als iemand iets flauws doet tegen een ander, dan zeg je ook stoppen. En dan heb je respect voor diegene die dan een soort van gepest wordt, als je het zo wil noemen dan. Respect betekent voor mij dat je gewoon, bijvoorbeeld iemand is gehandicapt of iemand wordt gepest, dat je die gewoon helpt. En dat je niet zegt, nee, die is heel raar, die mag ik niet. Zodat je bevooroordeeld bent, zeg maar. Dat je gewoon ook zegt zo van, oh ja, en hoe heet jij? Dat je ook gewoon bevriend kan zijn met diegene. Jullie hebben ook stellingen behandeld. Ja, wat hebben jullie zoal besproken? We hebben besproken of je iemand die een misdaad heeft gedaan, of je die ook nog respect moest geven. Daar waren we de meningen wel over verdeeld. Maar sommigen zeiden ja, want dan kan je hem ook nog opnieuw een kans geven. En sommigen zeiden nee, want ja, het is iemand die een misdaad heeft gedaan. Maar daar waren de meningen over verdeeld. En heb je zelf nog iets geleerd deze week waarvan je zegt van, oh, dat moet ik misschien anders doen in het vervolg of dat kan ik beter doen? Ja, misschien vaker je vader helpen of zo. Bijvoorbeeld als je moeder weg is of je vader weg is, dat je je moeder dan wel wat vaker helpt. En niet dat je gewoon op de bank blijft liggen. En ook dat je als je ziet dat iemand gepest wordt, dat je dan ook er naartoe gaat en zegt, hé, stop eens, dit is niet aardig voor diegene. Ja, misschien niet zoveel gewoon op de bank liggen of zo. Of dat je gewoon denkt, ja, laat ik mijn vader of moeder eens helpen. In plaats van de hele tijd op je bank liggen en zegt, nee, daar heb ik geen zin in. Verdraagzaamheid in de huidige tijd, dat is soms wel eens te zoeken. Wij zijn wat ongeduldig, vooraan staan, ik. En geven en nemen is wel belangrijk. Willen we een goede maatschappij hebben, dan is het ook aandacht voor de ander. En als je aandacht voor de ander hebt, krijg je ook aandacht. Maar goed, dat is een verhaal wat ik hier wil vertellen en ik hoop dat de jongeren iets meenemen.